De Local Content Conference Suriname 2025 stond in het teken van groei, samenwerking en toekomst. Een driedaagse ontmoeting waar overheid, energiebedrijven, banken, ondernemers en internationale partners samenkwamen om te praten over hoe Suriname echt kan profiteren van de olie- en gasontwikkelingen. Vandaag praat ik met de man achter dat platform, Orlando Ollenberg. Hij is president, oftewel voorzitter van de Suriname Energy Chamber, SEC. Wat leverde de conferentie precies op? Wat zijn de volgende stappen? En hoe zorgen we ervoor dat de droom van lokale participatie en niet alleen een mooi thema blijft, maar realiteit wordt? Dit is Supreme Exclusive. Meneer Ollenberg, welkom in Supreme Exclusive. Fijn dat u er wilt zijn. We weten, u heeft het druk met van alles en nog wat. En zeker over het onderwerp waar we het vandaag over zullen hebben. Want Suriname is on the brink of big things. Ja. En de term, of de twee woorden local content, die zingen bijna elke dag, elke week op zijn minst. Hoor je een bericht of gaat het erover? Local content. En u heeft onlangs georganiseerd de Local Content Conference samen met uw chamber, de Suriname Energy Chamber, SEC, waarvan u de oprichter bent. Voordat we dieper op zaken ingaan, alvast, wat is precies de Suriname Energy Chamber en wie is Orlando Ollenberg? Wat is zijn rol daarin? Goeiedag luisteraars, kijkers. De Suriname Energy Chamber is een platform, een organisatie, die zich bezighoudt met de ontwikkeling van de energiesector in Suriname. Als we praten over energie, dan gaat het om olie en gas, elektriciteit, hernieuwbare energie, elektrische auto's. Dus dat totaal spectrum hebben we meegenomen. Wij willen ervoor zorg dragen dat de private sector, dat ze goed op elkaar zijn ingespeeld, maar ook op die marktontwikkeling. Nu hebben we olie en gas als een interessante marktontwikkeling. En wij willen ervoor zorg dragen dat de private sector daarop goed kan inspelen. Aan de ene kant, maar aan de andere kant hebben wij ook die brugfunctie naar de overheid toe. Maar ook naar internationale organisaties toe. Om die publieke-private samenwerking goed op gang te brengen. En mijn rol, ik ben de voorzitter, visiedrager. Ik zit al 15 jaar in de energiesector. Ik heb in de tijd, dat is ongeveer 15 jaar geleden, de zonne-energiesector helpen ontwikkelen in Suriname. Ik heb zelf met mijn bedrijf een prijs gewonnen in de tijd van de IDB om zonne-energie in een versneld tempo te ontwikkelen. Dus ik zit lang in de energiesector en ik lever mijn bijdrage als Surinamer. Ja, je kent dus de sector vrij goed. En zeker de grotere dingen, waar we dus nu naartoe gaan, die heeft u zeker al een hele tijd zien aankomen en heeft u mee helpen volgen. Ja, ze zeggen the future is for those who prepare for it. En ik denk dat ik, samen met meerdere Surinamers, want ik ben niet de enige, dat wij zaken vooruitzien en dat wij proberen om het volk voor te bereiden, de regering, om met de regering mee te werken. Uiteindelijk gaat het om die generatie die na mij komt, weet je, de next generation. Dat ze tenminste kunnen zeggen, we hebben goed werk verricht voor hun. Zodat ze de bal of de torch kunnen nemen naar een grotere hoogte. Goed, Local Content Conference is er geweest, maar voordat we nogmaals daarop gaan inzoomen over de uitkomsten daarvan, toch voor het begrip van mensen, wat is local content nou precies? We horen hem vrijwel elke dag, zei ik al aan het begin. Een van de doelen, ik ga indirect op die vraag in hoor. Een van de doelen van de conferentie was om local content goed te definiëren voor de Surinaamse samenleving. We hebben nog geen eenduidige definitie. Er komen tal van definities. Ik heb zelf de sessie mogen verzorgen. De eerste sessie mogen verzorgen over de definitie. Maar daar heb ik me meer gericht op
wat betekent het voor de Surinamers? Wat betekent het voor de bedrijven? En zaken als ik heb hulp nodig. Zaken als het moet geïntegreerd zijn. Het moet all-inclusive zijn. Dat zijn allemaal zaken, woorden die geuit zijn om uiteindelijk te komen tot een eenduidige definitie. In het kort zou je wel kunnen zeggen dat local content betekent dat je mogelijkheden creëert voor Surinaamse bedrijven om deel te nemen in economische activiteiten die van buiten afkomen. Dus in het kort uitgelegd. Maar als je een goede definitie wil, moet je die definitie hangt ook samen met je heel verleden. We hebben een heel andere loop, een heel andere ontwikkeling dan Guyana, dan Noorwegen, en Nigeria. Wij hebben een lange bauxietindustrie gehad. Wij hebben ons kunnen voorbereiden op een aantal zaken. We zijn niet helemaal bovenin, maar we zijn niet helemaal achterin in de rij, om het zo te zeggen. Dus wij moeten kijken vanuit onze positie als Surinamer. Wat betekent local content? Niet alleen voor die grote man die wat geld maakt nu, maar ook voor die kleine man die eigenlijk denkt van dat ding is een far of my bed show. Dat die ook meegenomen wordt in die definitie, zodat we een nationale definitie hebben over local content. Dus als je mij vraagt, als we het hebben, nee, we hebben wel een algemene definitie, maar we hebben nog geen nationale definitie. En met deze conferentie hebben we een aanzet gezet en ik kom straks daarop terug. Samen met de regering, samen met het parlement, gaan wij binnen 3 tot 4 maanden komen tot die nationale definitie en de ondersteunende zaken die nodig zijn om die definitie realiteit te maken voor die grote ondernemer, maar ook voor die kleine man die dat nodig heeft. Ja, en local content is niet per se gekoppeld aan één bepaalde sector. Want wat ik wel heb gemerkt is dat na de aankondiging van we hebben veel olie voor onze kust en we gaan dus big business doen, Ja. dat die term vrijwel zeg maar, direct erachteraan of al daarvoor veel gebezigd werd en nu met alle hevigheid toeneemt. Waardoor het erop lijkt alsof local content alles te maken heeft met de olie- en gasindustrie, maar dat is volgens mij niet zo, toch? Nee, het is niet zo. We hebben in de periode van Suralco-Alcoa al dat aspect van local content, laat me zeggen, heel goed aangepakt. Hoor. En ook bij de ontwikkeling van onze goudindustrie volgens mij. Ook toch? de ontwikkeling van onze goudindustrie, daar kom ik op. Maar laten we eerst beginnen bij een van de eerste multinationals die zich hier in Suriname heeft aangemeld en die eigenlijk een aantal zaken heeft gerealiseerd. We zouden niet praten over local content als het niet een economische bedrijf van buitenuit naar binnen zou komen. No, talk about local content. We praten over local content omdat een buitenlandse onderneming een dusdanige impact heeft op je economie, dat je als land ervoor moet zorg dragen dat je aan de ene kant jouw land, jouw bevolking, jouw ondernemers beschermt, maar aan de andere kant ook stimuleert. Dus het heeft niet alleen te maken met bescherming, maar het heeft ook te maken met stimulering. En een aantal goede dingen die Suralco-Alcoa dat ze hebben gedaan, is één, ze hebben die man doorstraat, ik ga ook een beetje Surinaams praten, die man doorstraat, de mashitak, dus maar niveau. De mensen hadden niet het niveau om te werken op het niveau waarop die multinational zo functioneert. Wat heeft de multinational gedaan? Ze hebben een trainingsschool opgezet. Dat is een van de zaken die ze hebben gedaan. En ze hebben de Surinamers getraind. Er zijn veel Surinamers getraind. Ook de ondernemers die moesten aanleveren, moesten getraind worden om op een bepaald niveau te gaan werken. En door de mensen te trainen, hebben ze dan de gelegenheid gecreëerd dat de mensen nu het werk kunnen gaan doen wat nodig was voor Suralco-Alcoa. Maar ze hebben niet alleen dat gedaan. Ze hebben ook geïnvesteerd in de mens zelf. Toch? De mensen kregen elk jaar een pakket, bij wijze van praten, die hun kinderen konden naar het buitenland gaan en studeren. Er werden huizen gebouwd, wat men niet weet. Er werden huizen gebouwd. Dus er zijn veel zaken die men heeft geïnvesteerd om ervoor zorg te dragen dat die lokale bevolking meegroeit. Ik heb een woord dat die meegroeit met wat komt. Nu hebben wij de olie- en gassector
wat wij noemen een beetje een unbalanced force. Een unbalanced force, na termina je bots, of je dan wat er als maar bots komt, ik een voorbeeld, en dat is maar vlei bijna 10 meter gemorren van zo'n tranga idee. Dat eigenlijk, dat men noemt men jou een unbalanced force. Die energiesector, in het bijzonder die olie- en gassector, is een unbalanced force. Dat man nak je economie. En mij drie die economie gewoon hertrasipa no bende. We zien het met Guyana. Guyana is nu in de wereld de snelst groeiende economie. Waarom? Vanwege die olie- en gassector. Hetzelfde staat te gebeuren met Suriname. En wij moeten ons erop voorbereiden. Dat wij erop voorbereid zijn voor eigenlijk de positieve ontwikkelingen die komen in Suriname. Vandaar dat nu meer dan ooit de nadruk gelegd wordt op local content. Total Energy, die hoofdcontractor is in blok 58. En blok 58 is bijna even groot als Paramaribo in de zee. Ongeveer 150 kilometer in de zee. Daar heb je een grote blok waar men op verschillende plekken op de bodem van de zee equipment gaat zetten. Die spijpen gaan naar een groot schip dat men bouwt. Men noemt het de FPSO. Dat groot schip gaat ervoor moeten zorg dragen. Ik leg het een beetje uit, dat de luisteraars ook kunnen begrijpen en mee kunnen gaan. Weet je, dat het niet is dat je converseert, maar de mannen begrijpen. Dat grootschip bouwt men nu. Men noemt het de FPSO. Het is eigenlijk een drijvende raffinaderij. Een drijvende opslagplaats, zou je kunnen zeggen. En nu op dit moment pompen wij aan land met staatsolie 17.000 vaten olie per dag. Zometeen in 2028 gaan we 240.000 vaten olie per dag pompen. Gigantisch verschil. Je moet je erop voorbereiden. Maar die pompa olie, was precies, dat is dat groot schip eigenlijk, om ervoor zorg te dragen dat je daar kan opslaan en vandaar verder kan oppompen en verkopen internationaal. Dus wij moeten, als we praten over local content in dit opzicht, dan moeten we er is er heel veel waarop we ons moeten voorbereiden. De totale kosten van de hele operatie van blok 58 is tussen de 10 en 13 miljard US dollar, waarvan 1,5 miljard gereserveerd is voor wat we noemen local content. Die waardeketen die vanuit Suriname support moet geven dat de werkzaamheden en de zaken eromheen goed kunnen verlopen. Mooi. En dan die conferentie zelf. Het thema was het subthema Financing the Future, Local Content, Green Growth en Partnership. En ik lees dus Financing the Future. Waarom nu juist de nadruk op financiering? Is dat de grootste bottleneck? Is een van de bottlenecks, maar niet de grootste. Ik zal later wat praten over de andere bottlenecks of uitdagingen, laten we ze uitdagingen noemen. Maar financiering is heel belangrijk. Wil je dat bedrijven moeten meedoen, zich moeten voorbereiden? Niet alleen wat we noemen de tier 1, tier 2, tier 3 bedrijven. Dat zijn de bedrijven. De tier 1 bedrijven zijn de bedrijven zoals SBM. Die bouwen BGCP. Dat is een man die bouwen BGCP. Dat hebben die technologie. Het hoeft ook niet. Er zijn weinige bedrijven in de wereld die dat doen. Het kost een aantal miljarden. Je zou je economie niet daarnaar willen richten. Je hebt Saipem die op de bodem van de zee al die equipment plaatst. Dat zijn grote activiteiten die door grote maatschappijen worden uitgevoerd. Maar er zijn andere dingen waar wij wel kunnen meedoen. Dus het is belangrijk dat je erop voorbereidt. En bijna mijn last passie naar vraag stellen eigenlijk. Ja. Financing the future. Ja, financing the future. Waarom? Dus je moet de bedrijven die gaan meedoen met de activiteiten, moet je gaan equippen. En in die equippen heb je capaciteitsversterken. Je hebt bijvoorbeeld dat staatsolie nu een Blue Wave programma uitvoert. Om de bedrijven eigenlijk op het niveau te brengen dat ze ook daadwerkelijk kunnen gaan aanleveren of deel kunnen zijn van het geheel. Maar je hebt ook dat ze financiering nodig hebben. Er zijn bedrijven die financiering nodig hebben voor capaciteitsversterking. Nodig hebben om bij wijze van praten misschien een loods te bouwen of extra equipment aan te schaffen. Toch? Dat moet je financieren, anders gaat het niet lukken. En wij willen ervoor zorg dragen dat wij niet alleen tegen bedrijven zeggen, bereid je voor, maar dat wij ook zorg dragen dat de financiering aanwezig is voor die voorbereiding. Daarom praten wij met internationale banken,
maar ook met lokale banken. Gisteren ben ik nog geweest naar een lokale bank om te kijken naar mogelijkheden voor de Surinaamse bedrijven om mee te kunnen doen. Afreximbank in dat opzicht, laten we dat misschien... Laten we misschien, je komt op een mooi bruggetje, want daar gaat mijn volgende vraag over. De Afreximbank was een van de partners tijdens de conferentie. Welke inzichten of toezeggingen kwamen uit die samenwerking die dus, want Afreximbank heeft, dacht ik, 5 miljard beschikbaar gesteld in een soort van fonds om dus te financieren. Of mensen die dus geld nodig hebben, zoals u net zei, bedrijven. Of andere financiële instellingen. Gaan we echt financieringsoplossingen zien voor die lokale bedrijven waar we op doelen? Dat is de bedoeling. Een van de zaken die uit zijn gekomen uit de conferentie is dat wij onvoldoende soms werken aan de plannen die nodig zijn voor financiering. Mm-hmm. Daarom hebben wij nu in Suriname ook een consultant die zeker 3-4 maanden gaat blijven in Suriname om bedrijven te helpen om hun plan, hun businessplan, niet alleen hun businessplannen die ze overigens al vrij redelijk goed hebben geschreven, maar misschien niet voldoen aan internationale voorwaarden om ervoor zorg te dragen dat die capaciteit in Suriname aanwezig is. Maar ook buiten Suriname hebben wij consultants die bereid zijn om mee te werken, om die sector te helpen faciliteren. Dus wat wij doen is niet alleen dat het geld beschikbaar is, maar je moet maar doorrammen. En voor doorrammen moet je voldoen aan bepaalde voorwaarden qua je businessplan, etc. En daarvoor zorgen wij ook met andere deskundigen dat dat kan plaatsvinden. Maar het is wel, kijk, ook al zeg, en ik ga een voorbeeld geven, in bepaalde landen, ik wil even geen landen noemen, heeft Afreximbank ook toegezegd, maar die mensen hebben nooit gebruik kunnen maken van die faciliteit. En de reden waarom is omdat ook als wordt die faciliteit toegezegd, moet je zorgen dat de randvoorwaarden die nodig zijn om in te tappen ook aanwezig zijn. En dat zijn de zaken waarnaar ik persoonlijk kijk. En waar u dus helpt aan werken. Waar wij werken, daarom hebben we die deskundigen toch niet 3-4 maanden in Suriname om ervoor zorg te dragen dat deze knelpunten, want er zijn knelpunten, er zijn hurdles en die hurdles moet je overbruggen. Nou goed, over de hurdles gesproken. De stand van zaken, local content, daar praten we over. Ja. We praten al jaren over local content, zoals we al zeiden, of hebben geconstateerd. Maar eerlijk gezegd, laten we wel wezen, waar staan we nu werkelijk? Is Suriname voorbereid om te leveren aan de olie- en gassector die komt? Dus, boom. Voor een deel wel. Ik moet zeggen, Staatsolie heeft goed werk verricht. We hebben 40 jaar ervaring in de olie- en gassector. Vanwege het feit dat men in 1980 is men Staatsolie begonnen. Ook hebben wij een van de mooie dingen die we hebben gedaan. We hebben ook een wet, petroleumwet, die ervoor zorg draagt dat allemaal normaal loon in de olie- en gassector. We hebben gezegd, laten we toch wel investeren in één bedrijf die deskundig genoeg is om in elk geval ons voor te bereiden op die olie- en gassector. Een van de voordelen die we hebben in dit land, ik heb vaker gesprekken gehad met Total Energy, ze zijn niet ontevreden over het niveau van onze bedrijven. Ze zijn niet ontevreden. Over welke bedrijven praten u specifiek? Dus we praten over bijvoorbeeld een Kuldeep Singh, die nu een shore base heeft opgezet. Ik ga Kuldeep Singh als voorbeeld nemen, maar er zijn een aantal andere bedrijven, advocaten, etc., die ook nu op dit moment diensten leveren aan Total Energy. Dus ze zijn niet ontevreden over de bedrijven die nu al diensten leveren. Ik kan wel niet een heleboel namen noemen, maar dat is een miswa. Dus daarom, maar elkaar Kuldeep Singh, en er zijn meerdere shore bases die nu gebouwd worden, ook in Kommerwijnen en ook aan de Suriname rivier, dichtbij haven, er zijn er x aantal die gebouwd worden. En laat me dit even hierop inzoomen, voordat ik verder ga. Twee van de belangrijke zaken die hebben plaatsgevonden, zodat we ook mee kunnen doen, of beter kunnen meedoen aan die olie- en gassector, is één dat we onze Suriname, dat we ervoor hebben zorg gedragen, dat is massief ervoor zorg gedragen, dat de diepgang van de Suriname rivier
op niveau is. Dat is heel erg belangrijk. Voor die schepen die binnen en moeten komen en ook weer naar buiten moeten gaan om hun werkzaamheden te verrichten. Tweede wat heel erg belangrijk is de shorebase. Die is opgezet door Kuldeep Singh. Omdat een shorebase is net als een supermarkt waar de internationale bedrijven die offshore werken komen om hun inkopen te doen, om te zorgen dat zij hun serviceverlening kunnen doen vanuit een haven. We noemen het een shorebase. Deze shorebase heeft ons in staat gesteld, heeft tenminste Total in staat gesteld om hun operatie te halen vanuit, een groot deel van de operatie te halen uit Trinidad en te brengen naar Suriname. Dus die shorebase vervult een hele belangrijke rol in de service van die bedrijven. En dat hebben wij. En Total Energy is niet ontevreden over ons niveau. Het enige wat zij aangeven is dat wij moeten begrijpen dat waar we misschien, laten we zeggen, 10% leveren, of waar het nu gaat om 10% van die operatie gaat naar 100%. Er komt 500.000 metrieke ton aan equipment door de Suriname rivier wordt bewerkt, gaat terug overzees, weet je, om geïnstalleerd te worden. Het is zo groot dat je die economie, de verschillende onderdelen daarvan, moet gaan kijken, moet gaan voorbereiden, zodat je berekend bent op wat ik noem die tsunami. Mekaar een tsunami. Maar dus, weet je, alleen om mensen een beetje begrip te geven wat op ons afkomt. En dat is heel erg belangrijk voor onze economie. Maar dan, precies hierover wil ik het met u hebben, want de Kuldeep Singhs, dat soort van bedrijven zijn grote bedrijven die dus de shore bases en noem maar op. Maar je hebt dan andere bedrijven, toeleveringsbedrijven noem ik ze even voor het gemak, die dus moeten aanleveren zodat er verder kan worden geleverd. Ja, zeker. Daar zitten dus de klein, groot, middelgroot en iets grotere bedrijven. Ja, maar niet daar alleen, want dat probeer ik mensen uit te leggen. Juist. Wanneer we praten over die waardeketen, want dat wil ik heel goed uitleggen, zodat men het kan begrijpen. Als we praten over die waardeketen van die olie- en gassector, dan is het niet alleen die grote bedrijven daar, bijvoorbeeld noemen ze die tier 1 bedrijven. Dat zijn de mensen bouwen abikisipi, normaal die drapen. Mensen put equipment, normaal die drapen. Maar de tier 2, tier 3 bedrijven, bij wijze van praten wanneer het gaat om huisvesting. En die spin-off, er zijn twee dingen. De bedrijven die direct aanleveren, maar ook bijzonder die spin-off effect van die olie- en gassector op de economie. Want in die spin-off komt die Asiaman ook aan bod. Hè? Ja. En in die spin-off komt die schoonmaakster ook aan bod. Die behoren allemaal tot die waardeketen. Iemand die werkt voor een bedrijf, die werkt voor, bij wijze van praten, een bedrijf die werkt voor Total Energy, zit ook in die waardeketen. Begrijp je? En je moet ervoor zorg dragen dat niet alleen de bedrijven die nu, laat maar zeggen, de man brede botrokba, om het zo te zeggen. Niet alleen zij zijn belangrijk, maar ook de bedrijven die van die spin-off, die bedrijven die huizen verhuren, toerisme. Juist. Al die bedrijven moet je binnen een geïntegreerd plan meenemen om ervoor zorg te dragen dat het ding ook kan doorcijpelen. Want elke economie, ik ga dat zullen zeggen, elke economie draait op wat we noemen die MSME, micro, small en medium bedrijven. Je naar Amerika, Holland of noem maar op, Ghana, elke economie draait op deze kleine bedrijven. En als je deze bedrijven niet goed meeneemt, goed voorbereidt, duidelijke voorlichting geeft, duidelijke, laat me zeggen, duidelijk equipt, dan heb je misschien wel voor een aantal grote boys het goed geregeld, maar de chiman drapa grom lukken de man toe. Juist, want daar moet met name bij die bedrijven waar het over heeft, die kwaliteit omhoog, zodat ook de lonen en noem maar op omhoog kunnen gaan. Maar voldoen ze al aan die kwaliteit? Hoe brengen we ze naar het niveau? Want we praten over certificering. Dit soort bedrijven werken met gecertificeerde organisaties. Hoe brengen we ze dan op het niveau om te kunnen leveren die kwaliteit die wordt gevraagd? En daar is volgens mij die grote bottleneck. Daar gaat het eigenlijk bij mij om. Ik vecht voor die grote groep. Niet alleen die kleine groep, daar vecht ik ook voor. Want die moet ook voorbereid worden. En Staatsolie vrij goed werk verricht hoor. Door bijzonder een van de zaken is onze Blue Wave programma. Ja. Is, weet je, waar bedrijven eigenlijk erop voorbereid worden om gekwalificeerd te zijn. Een van mijn gesprekken met Total Energy
is dat ze vaak praten niet over certificeren, maar over kwalificeren. Je moet gekwalificeerd, dus allemaal een certificaat van nodig. Maar je bent gekwalificeerd. En gekwalificeerd betekent dat je tenminste een proces van je produceert, goed op papier hebt gezet. Dat men kan zien hoe je produceert of wat je doet. Dat soort zaken zijn belangrijke zaken die niet uit de hemel gewoon gaan vallen op aarde. Dat is aan het. We moeten het bespreken, vooral ook vanuit de private sector. We moeten ook supportsystemen opzetten, want ze zijn er al. Maar zo is het nu de haalbaar die bepaalde bedrijf. Bepaalde bedrijf, ik ga gewoon een voorbeeld. Ik ga gewoon een ijsjeman nemen. Aan mij make a beste stroop voor heersernang. Allemaal lopen maar stroop. Maar man schrijven een businessplan. Weet je, man schrijven een plan voor de bepaalde sanis en de van nodig. Dus dan moet je die hulp geven ook aan die kleine man. Zeg, luister nou, er komen een heleboel buitenlanders naar Suriname. Toch? Er komen tal van buitenlanders naar Suriname. Want zo gaat het, laat me het eventjes uitleggen, zodat de mensen thuis mij goed kunnen begrijpen. Total Energy heeft vorig jaar, 1 oktober 2024, een FID afgekondigd. En FID staat voor Final Investment Decision. Dat is het moment dat het bedrijf een besluit heeft genomen, ik ga nu echt investeren. It's final, I'm gonna do it. Ja. Weet je? Wanneer je een FID krijgt, en de kans is groot dat we komend jaar, 2026, vanuit blok 52, weer een FID krijgen. Oké, dit gebeurt er met je economie. Het moment dat je die FID hebt, dan begint het bedrijf zich voor te bereiden het bedrijf alles in om ervoor zorg te dragen dat ze binnen 3 jaar klaar zijn om te produceren. Er komt een druk op je economie. Die druk komt een grote vraag naar arbeid, een grote vraag naar diensten en een grote vraag naar arbeid, producten, diensten en arbeid. Je krijgt die druk, het gaat omhoog. Aan mij, ik bergen aan mij log toe en na een tijdje dat mij zag ik bakken, dan want 10 gedeelte is dat abra. Weet je? Dus je krijgt die druk, een vraag. Die vraag heeft werking op onze economie. Want vraag naar arbeid, vraag naar van alles en nog wat. Als we 2026 weer een FID krijgen, dat betekent binnen een korte periode ga je weer een druk krijgen van een grote vraag en die gaat weer terugzakken. Dus je economie maakt een soort golfbeweging van een druk. Wat wij zeggen, van die druk moet je gebruik maken om 2 dingen te doen. Of het meest belangrijkste wat je moet doen. Terwijl het drukken komt aan vraag, moet je economie gaan diversificeren. Je moet gebruik maken, omdat die local content waarover we praten is een stepping stone eigenlijk voor diversificeren economie. Want dus andere sectoren versterken. Dat je andere sectoren gaat versterken. Eigenlijk je gaat dat maar beter dan beschrijven. Ik vul gewoon aan. Nee, maar dat geeft dat het begrepen. Je moet die druk begrijpen om die andere sectoren te gaan versterken. En dat heb je van die, wat we noemen die spin-off. Wanneer Total Energy zegt 6000 banen worden gecreëerd. Dat wat ze eigenlijk bedoelen te zeggen, die spin-off is zodanig dat er extra banen gecreëerd worden. Weet je, maar die banen moet je proberen te behouden. En daar is waar je de economie moet gaan diversificeren. Want die olie- en gassector zelf is geen arbeidsintensieve sector. Om mijn ook het op een weet je? En dan zo met me duizenden maar euro op een BGCP. Hoeveel mensen gaan daadwerkelijk direct werken in die olie- en gassector? Het is niet zoveel. Het is zijn er vrij weinig, want dat is vrij technisch, hè? Het is vrij technisch, weet je. Maar er zijn ook advocaten die hun diensten leveren, accountantsbureau die hun diensten leveren, etc. Ja, want er moeten contracten worden gemaakt. Contracten worden gemaakt. Dus er is werk, weet je. Ik denk dat er al rond de 100 tot 150 miljoen al gespend is in de economie door Total Energy. Er moet belasting betaald worden voor alles en nog wat. Dus als er een wakapje is ook ba, weet je. Maar je moet ervoor zorg dragen dat en net wat ik zei, het is geen arbeidsintensieve sector, maar het is een kapitaalintensieve sector. En het kapitaal, money, im zorgen dat je moet maar zetten om voor zorgen dat je diversificeren de economie. Want ik wil loma ekong en de man goshi binnenland, de man go nyang, de sweetie nyang fono. Moeten we op niveau zijn, weet je, in omkies. Want dan niet dat ergens een briefje snappen dat eigenlijk drap in om kan want weet ik veel wat. Je begrijpt ook. Dus we moeten onze bedrijven erop voorbereiden. Niet alleen om direct mee te doen met die oil en gas sector, maar die spin-off.
om die economie te diversificeren en naar grote hoogte te brengen, dan praten we alleen nu over spin-off en local content. Maar dat about ammonische regeringsrevocatie. Daar praten we niet eens over. Dat na vanaf 2028. Maar die spin-off en local content moeten we goed met elkaar gaan bespreken en de roadmap zetten hoe we het best kunnen benutten. Goed, ik wil nu met u praten specifiek over financiering, samenwerking en die green growth die we hebben gezien, die als een rode draad eigenlijk liep door de conferentie Green Growth, daar doe ik op. Hoe verhouden de ambities voor duurzame groei zich tot de realiteit van een op olie gebaseerde economie? Hele mooie vraag. Wanneer je het land wil ontwikkelen, dan moet je het land ontwikkelen op basis van 2 dingen. Jouw eigen fundamenten, jouw eigen geschiedenis, waar je vandaan komt en waar je nu bent. En de realiteit in die wereld, daarmee ga je rekening moeten houden. Dus de realiteit van jezelf en ook de realiteit van die wereld. De realiteit van ons is 1, we zijn het groenste land ter wereld. Dat is wat men tot nu toe zegt, vanwege onze bosbedekking. We zijn een van de 3 landen in het Caribisch gebied, in de wereld, die carbon negatief is. Toch? Dat is 1, wij, geloof ik, Panama en Bhutan, als ik het goed heb. We hebben ook dat 50% van onze elektriciteitsopwekking groen is. Wat ons toch wel op een hoog niveau zet ten opzichte van vele landen in het Caribisch gebied. We hebben de grootste dam in het Caribisch gebied. We hebben het vermogen van bijna 187 megawatt met een opwekking tussen de 90 en de 120 megawatt dat we opwekken. En die stroom wordt gebruikt in onze economie. Dus we hebben een paar voordelen. We zijn ook het eerste land, vele mensen weten het niet, maar de Chamber heeft samen met de overheid ervoor zorg gedragen dat Suriname het eerste land is in het Caribisch gebied die dat groen kan certificeren. En we kunnen ook geld eraan verdienen. We kunnen elk jaar rond $1 miljoen verdienen als we het ook daadwerkelijk willen gaan exploiteren. Maar daarvoor ben ik in gesprek met Staatsolie, omdat we onze dam moeten certificeren. En ook met de overheid, om te kijken, kunnen wij dat geld, die inkomsten, die bijna gewoon gratis inkomsten zijn, die we krijgen, gebruiken bijvoorbeeld en pompen in local content. Dat onaf go zoeken money ala sei, weet je, ik heb begrepen, de minister heeft een budget van rond de 1 miljoen SRD voor ontwikkeling van local content. Maar er zijn genoeg mogelijkheden die wij zelf hebben en presenteren aan de regering om ervoor te zorgen te dragen dat er meer geld is. Zo lees me een vraag alleen even, omdat ik even afweeg. Het gaat om green growth. Ja. Dus die green growth nu, wat belangrijk is om ervoor zorg te dragen dat terwijl wij economisch gebruik maken van onze natuurlijke hulpbronnen, die olie en gas, dat wij onze status niet verliezen. Daarom praat ik over green growth. We moeten onze status niet verliezen als groenste land ter wereld. En dat hoeft ook niet, omdat een groot deel van die olie die gepompt wordt, niet in Suriname verbrand wordt. Dat is een van de dingen. Dus onze eigen CO2-uitstoot zelf gaat niet gigantisch toenemen, omdat wij direct olie, laten we zeggen extra olie in Suriname verbranden. Het grootste deel van die olie, of tenminste offshore, wordt alle olie geëxporteerd. Het komt niet aan land, het wordt meteen geëxporteerd. Maar wat er wel gebeurt, is dat als je een schip hebt die in de zee, in de oceaan werkt, dat ze ook elektriciteit opwekken. Toch? Ik denk dat ze zeker 5-6 megawatt, als we dat ten goede gaan opwekken. De economie gaat toenemen. De vraag naar stroom, elektriciteit gaat toenemen. Toch, we zitten al een beetje randje kanten. Dus wij moeten ook ervoor zorgen dragen dat die groei die nodig is, die demand die toeneemt, hoe ga je het opwekken? Ga je het opwekken middels fossiele brandstof? Of ga je het opwekken middels, laten we zeggen, renewable energy of waterkracht? Dus green growth heeft te maken dat je die balans inhoudt, dat terwijl je economie toeneemt, meer bedrijven online komen, maar dat je ervoor zorgt draagt dat die extra demand van stroom, je ervoor zorgt draagt dat je
doet aan groene opwekking. Dat meer bedrijven doen aan zonne-energie. Dat we kijken wat zijn de mogelijkheden wat betreft waterkracht. We hebben nog wat meer mogelijkheden wat waterkracht betreft, waarin we zouden kunnen investeren. Zelfs waterstof zouden we kunnen doen, toch? Green hydrogen zouden we op den duur, als we onze waterkracht ontwikkelen, zouden we ook aan green hydrogen en meer mogelijk windenergie. Zijn allemaal mogelijkheden die we hebben om ervoor zorg te dragen dat we onze positie als, laten we zeggen, als een land dat, CO2, dat we let op zijn CO2-uitstoot, dat we onze positie kunnen blijven behouden. Vandaar de green growth. De Afreximbank sprak over innovatieve financiële modellen. En ze hebben dus hun investeringsfonds. Maar zijn er ook andere garanties? En wat moeten Surinaamse ondernemers vandaag dus doen om zich klaar te maken om die financiering aan te kunnen trekken? We zijn al bezig met een aantal bedrijven. En ik kan niet, geen namen noemen, omdat anders die bedrijven hun bedrijf in informatie buiten gaat zetten. Maar we zijn al bezig met zeker 150 tot 200 miljoen dollar aan bedrijven die zich klaarmaken. Over hoeveel bedrijven praten we ongeveer? We praten eigenlijk al op 5 bedrijven. 5 bedrijven die 200 miljoen gaan aantrekken? Die mensen hebben, ik ga u zeggen, er zijn bedrijven die zich echt voorbereiden op die olie en gas. Serieus voorbereiden op die olie en gas. En het zit in diverse sectoren. Ik ga het niet zo zeggen, omdat het anders... Gaat u hinten naar. Maar is er ruimte voor meer bedrijven? En er is 5 miljard. 200 miljoen, die 5 miljard is in principe maar een fractie. Dus maar een fractie. Dus dat wat wij doen, daarom praten we ook met de lokale banken, om te kijken samen. Daarom hebben we voor 3-4 maanden een financieel deskundige aangetrokken, of die zich heeft aangemeld, laat me het zo zeggen, in een samenwerking, om ervoor zorg te dragen dat de structuren, de faciliteiten die nodig zijn, ook met onze lokale banken. Ja, want wat doen die? Want de Afreximbank is een buitenlandse bank. Er gebeuren al zaken, hoor. Ik ga bijvoorbeeld nemen NOB, de Nationale Ontwikkelingsbank. Die heeft al mogelijkheden voor bedrijven. Alleen willen we nu gaan kijken, samen met de NOB. We hebben al lange tijd een samenwerking, kan je zeggen, een soort samenwerking met de NOB. We praten reeds geruime tijd. Ja. Dus nu gaan we kijken, samen met onze financieel deskundigen, hoeveel bedrijven maken er gebruik van. Data is belangrijk. Hè? In Suriname hebben we niet zoveel data. Ik neem aan dat NOB dat wel heeft. Maar we hebben een nationale databank nodig om precies te weten hoeveel bedrijven, laten we zeggen, vragen aan. Wat is de reden waarom bedrijven soms afhaken of niet er doorheen komen. Zodat je ook die faciliteiten kan gaan creëren of die randvoorwaarden gaan creëren. Dat je iedereen mee kan nemen. Dat wil ik inderdaad allemaal mee. Zo maar dan gewoon de man wat idee, de man doen wat no lukt en de man hebben een ondernemersmentaliteit, dat kan je ze niet helpen. Maar je wilt toch wel gaan kijken samen met de lokale banken. En ik weet, NOB is er een van ze, Finabank ook, als we praten over de energiesector. Die mannen financieren nu met een voorziening ook van de IDB, ook de renewable energy sector, toch de RBC. Dus er zijn een aantal banken die echt al eigenlijk inspelen. Maar we moeten ervoor zorg dragen dat die informatie centraal komt. Toch? Dat bedrijven precies weten waar ze naartoe moeten gaan. Ja, waar ze moeten gaan en hoe ze komen aan die middelen. Hoe ze komen aan die middelen. En dat zijn, ik noem ze hurdles, die er zijn, die wij als organisatie, als Energy Chamber, waar wij faciliterend willen optreden om die hurdles te overbruggen. En dat doen wij middels een aantal zaken, instrumenten die we zelf ontwikkeld hebben. Ik kan een paar van ze noemen. Een van ze is, we zijn gekomen met een programma EGO, dat zo meteen gaat ook via de televisie EGO uitgezonden worden. EGO staat voor energie, gas en olie. Het is een programma dat bedoeld is om informatie te verschaffen aan de mensen. Want je moet goed communiceren met het volk. En ik ga straks erop komen. Herinner me even waarom communicatie zo belangrijk is. Het tweede is wat we gedaan hebben. We hebben een platform opgezet. ConnectEnergy.global hebben we opgezet op dit moment. En we zijn nog bezig aan de fine-tuning van deze app, van dit platform. Dus het platform moet ervoor zorg dragen dat alle informatie die beschikbaar is, nationaal en regionaal of internationaal, maar vooral nationaal, dat mensen op één app
de informatie kunnen vinden, dat ze zich kunnen aanmelden, dat ze lid kunnen worden van communities waar ze toe behoren. Bijvoorbeeld als het gaat om advocatuur, dat de advocaten zich kunnen aanmelden in die ene app en ook kunnen kijken hoe kunnen we inspelen, wat is nodig. Weet je, als het gaat om bijvoorbeeld real estate, dat is een van de zaken waar we echt goed over moeten nadenken. Want wat er gaat gebeuren binnen een paar jaren, en dat heb ik besproken met de minister van Economische Zaken, maar ook met de vicepresident en een paar andere ministers, ook met de assemblee, is binnen een paar jaren gaan prijzen omhoog gaan. Niet omdat er iets internationaal mis is gegaan, maar dat zijn de effecten van de olie- en gassector op de economie. Die Dutch disease waarover we ja, praten. dus we hoeven niet daar te komen. Ik praat niet eens nog over Dutch disease. Ik praat gewoon over een normale druk die er komt op je economie, omdat er een influx is aan buitenlanders die komen, die huizen nodig hebben. Mensen gaan daarop inspelen. Dat is wat we noemen die gewone marktwerking. Maar als land, als natie, moeten we ons erop voorbereiden. Prijzen in de winkels gaan wat omhoog gaan. Vraag me niet waarom. Het is gewoon, er is een druk, er is een marktwerking. En de prijzen gaan omhoog gaan. We hebben het gezien in Guyana. Door de toenemende vraag natuurlijk. Door die toenemende vraag, het is een marktwerking. Daarom is het belangrijk dat je don't grow by default. You grow by design. You need to design your growth. Je moet weten wat komt en samen met de publieke sector, de private sector, de IOC, de NOC. NOC is staatsolie, dat is National Olie Company en IOC staat voor International Oil Companies. Samen met de vakbond. Ik heb heel goede gesprekken gehad met de vakbond. En ook erop gewezen wat hun plaats is om de mensen voor te bereiden op wat komt. Want kost dat plotseling allemaal beginnen klagen. Dat ja, prijzen gaan omhoog en noem maar op. Ik begin er nu al over te praten. Het gaat gebeuren, maar als we beleid maken. En ik moet eerlijk zijn, ik zie dat er een aantal ministers moeite maken om nu dat beleid te komen. De minister van Openbare Werken heeft me laten roepen. Of ik heb gevraagd om door hem te ontvangen te worden. Minister van Sociale Zaken, Volkshuisvesting. Het zijn allemaal ministeries waarmee ik ook communiceer. De vicepresident heeft me een paar keren ontvangen. Waarmee ik communiceer, zodat we tot beleid kunnen komen in dit land. En niet dat Asan eigenlijk dat Samitono, terwijl Sapseco. Ja, want dat gezegd hebbende, er wordt vaak gezegd dat Suriname sterk is in conferenties, maar zwakker in de implementatie daarvan. Dat is 1000%. Hoe zorgt u dat het dus geen praatvestijn was, maar begin van structurele verandering? Dat is waar, maar niet wij alleen, maar overal in de wereld. Hoor. Dus ik wil niet zeggen dat de dingen hebben. Een van de zaken die wij hebben besproken met de regering en parlement, is dat wij binnen heel korte termijn, en komende week heb ik al gesprekken daarover, praten over een commissie die samengesteld wordt. Intern hebben wij al een commissie samengesteld, bestaande uit een aantal topdeskundigen. Hebben wij al gedaan, maar wij gaan dat ook samen doen met de private sector, met de overheid, zodat wij uit deze conferentie binnen een aantal maanden tenminste 3 zaken uit kunnen halen. Eén wat belangrijk is dat we komen tot wat we noemen een gemeenschappelijk vertrekpunt. Daar praat ik al maanden over. En ik zie dat er een aantal mensen ook in die richting praten. Dus het is goed. Dat betekent, die boodschap is goed overgekomen. Eén is een gemeenschappelijk vertrekpunt, waarbij de private, publieke sector, iedereen weet, dit is ons vertrekpunt. Het tweede wat belangrijk is dat we een nationale definitie hebben wat local content betekent voor Suriname. Wat verstaan we eronder als Suriname? Want wil je gaan communiceren met het volk, moet je een eenduidige definitie hebben. Want ik merk toch, Facebook toch, iedereen heeft gelijk hoor. Iedereen op Facebook en al die andere dingen. Dat is allemaal een beetje gelijk. Iedereen heeft een beetje gelijk. Maar koop je al een beetje gelijk, kom Kandra, dan zeggen wij, dit is de nationale definitie voor ons als Surinamers, wanneer wij praten over local content. Dat de assemblee ook, want daar willen we gaan, dat de assemblee, de regering, de private sector het adopteert. 3-4 maanden moeten we daar komen. En het derde belangrijke is die roadmap voor local content, maar ook die diversificatie van de economie. Die 2 dingen gaan hand in hand, ze gaan samen.
na een gasfornuis naar een gasbom. De makan ervan doen voor mij kafaya. Weet je, ze gaan samen. Dus je kan geen hokjesbeleid hebben. Je moet geïntegreerd beleid hebben. Je moet samenwerken met elkaar en ervoor zorgen dragen dat binnen die samenwerken dat we ergens kunnen bereiken. Wat wij willen, en niet ik, wij allemaal. Want als er nou een Ollenberg zijn, als er nou een Surinamer zijn, want ik ben niet de enige die zo praat. Er zijn vele Surinamers, soms bejaarde Surinamers die bij me komen. Daarmee arke met dat, wij willen iets goed hebben van dit land. Maar wat wij willen hebben van dit land, is dat over een aantal jaren men in die wereld kan zeggen, er is een land die het goed heeft aangepakt. Misschien, laten we zeggen, beter dan wie dan ook. Want ze zijn samengekomen, ze hebben samen gedefinieerd, ze hebben samen gewerkt en ze hebben, een voorbeeld, Kogwasrana, Koleri, Fa, je kan ontwikkelen local content en diversificatie voor de economie, zodat je een welvarend land hebt. Niet alleen voor ons, want want ik ga nog lang leven, maar ook voor de generatie die erbij komen. Ik ga lang leven. En dan een last note. Want u hoort nu met passie praten over dat onderwerp. Maar wat drijft u persoonlijk? Waarom blijft u zich inzetten voor een duurzame energievisie voor Suriname? Ondanks bureaucratie en andere traagheid en andere dingen die u ook noemde, uitdagingen die er zijn. Tot slot. Ik heb één ding geleerd en dat heb ik van mijn ouders geleerd. Mijn vader hij was meer bekend als Oom D. Weet je, ze zeiden Oom D na zonde. En mijn moeder, oma Jul, waren twee mensen die ervoor zorg draagden dat de hele buurt meegenomen werd in ontwikkeling. Mijn vader was een goede dammer en de hele buurt leerde hij dammen. Mijn moeder was een echte businessvrouw, dus dat zo bij allemaal tinti. En iedereen van de buurt kwam thuis bij ons. Ik heb het met de paplepel nog, zeg men, no? Meegehad van mijn ouders. Mijn ouders hebben mij geleerd, leef en laat leven. Weet je, en dat gedeelte, ik ben toen tot bekering gekomen als christen, je leert het ook in de kerk. Weet je, dat het niet alleen maar gaat om jezelf, maar het gaat ook om je samenleving. Dus als christen kreeg je dat verder aangedikt, noem maar op. En ik ben opgegroeid in een omgeving, nu weer gevonden weg, waar we echt liefden als broers en zussen met elkaar, verschillende bevolkingsgroepen. Dus de Suriname waarin ik ben opgegroeid, is een Suriname waar we elkaar helpen. Waar, ik weet, Baba, kenden we hem als Baba. Baba heeft een stuk perceel voor mijn vader verkocht, die hij kon afbetalen, zodat hij zijn huis kon bouwen. Zo leefden wij. So, dat is de Suriname die ik ken. Hoe bij Krimun Gotrosrevi, hoe bij Roko samen, hoe bij Play Balastrati. Weet je, jonge mannen die het ook gemaakt hebben in het leven. Voetballers, dus dit is de Surinamer die ik ken. Dus de Surinamer die mij heeft opgevoed, heeft me opgevoed om te leven en te laten leven. Het zit in mijn DNA. Ik ben Surinamer. Dat is wat ik voel dat een Surinamer is. Daar moeten wij naar terug. Denk ik wel, ja. Dank u wel, meneer Ollenberg. Ja. De Local Content Conference Suriname 2025 markeert misschien een kantelpunt in hoe Suriname zijn eigen toekomst definieert. Niet langer afhankelijk van oliebedrijven of donoren, maar bouwend aan een eigen capaciteit, kennis en kracht. We danken meneer Ollenberg voor dit open gesprek met hem. En de vraag blijft, hebben we de moed om de local content echt tot nationale prioriteit te maken? Dit was Supreme Exclusive. Tot de volgende. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.